Bout van. U weet het natuurlijk. Wie wordt er nu op premier? Ja, u bent klaar voor. Helemaal klaar voor. De spanning stijgt naar een kookpunt. PVV, VVD, BBB en NSC zijn nog steeds aan het formeren. Maar de vraag is natuurlijk, wie wordt de opvolger van Mark Rutte? Wie wordt de nieuwe premier van ons land? En dan werd er een opvallende tweet de wereld ingeslingerd van een nep-account van de PVV. En in die tweet stond, morgen zal partijleider Geert Wilders Ronald Plasterk officieel voordragen als premierskandidaat. Opvallender is nog dat Fleur Agema daar een hartje bij stuurde. Maar dat verwijderde ze snel weer. We hebben het in ieder geval hier niet over gehad. Dus daarom kan ik er nog niets over zeggen. Dus dat komt nog. Wordt er toch een PvdA-premier? Oh ja? Is dat zo? Ja, Plasterk. Oh ja? Is dat zo? Ja, dat schijnt. Ja, nou, er zijn zoveel geruchten. Slechte keuze zijn? Sorry? Zou het een slechte keuze zijn? Laten we eerst maar eens even afwachten waar ze mee komen. En dan zien we wel. Dan zal ik meteen commentaar geven. En hoe leidt het commentaar dan? Mijn eerste reactie toen ik gisteren de tweet zag was wel de chemie tussen hem en Omtzigt. Die was zo goed in dat laatste debat dat ik wel begrijp dat ze bij hem potentieel uitkomen. Is de fractie unaniem blij met Plasterk als premier? Moet ik dat dan weten, man? Oh, ja. Is de fractie unaniem blij met premier Plasterk? Hilarisch. Hoezo? Leuke vraag. Oh, okay. En dan mag u het verlossende woord geven. Wordt het Ronald Plasterk? Ik zou het begon niet weten. Echt niet? Nee. U bent een vertrouweling van Geert Wilders. U heeft dat toch wel, heeft het toch wel met u gedeeld? Nee, maar ik zit niet bij de onderhandeling en daar ben ik ook heel blij om. Zou het een goede keuze zijn? Ik heb al betere dingen te doen voor dieren. Zou u het toejuichen? Wordt u het nou of meneer Plasterk? Hoezo? Ja, jongens. Dat is toch opmerkt dat het dan getweet wordt en Fleur Agema die liked dat dan? Maar zie ik eruit als Fleur Agema? Nee, maar goed, u weet dat toch wel wie de premierskandidaat is? Fleur even. Fleur Agema is vandaag niet aanwezig in de Tweede Kamer, dus proberen we even op een andere manier contact met haar te krijgen. We willen natuurlijk toch wel heel graag antwoord van haar waarom ze nou die tweet met dat gezichtje met die hartjes heeft gedeeld. Geen antwoord helaas, dus we moeten nog even geduld hebben voordat we echt weten wie de nieuwe premier wordt van ons land.